Vandaag is het zondag. Mijn voeten doen nog pijn van gisteren. Ik ben laat opgestaan. Om 10:30. Geen wekker, geen plannen, gewoon rust. Ik heb langzaam ontbeten. Brood met kaas, een ei en 2 koppen koffie. Zonder haast. Het was stil in huis. Buiten was het bewolkt. Typisch Nederlands zomerweer. Daarna ben ik op de bank gaan liggen, met een deken. Ik heb een beetje gedommeld. Dat had ik nodig. 'S Middags heb ik een film gekeken op mijn laptop. Een Nederlandse romantische film. Ik heb de ondertitels uitgezet. Ik wilde kijken hoeveel ik kon verstaan zonder hulp. Veel. Meer dan ik had verwacht. Ik begreep bijna alles. Alleen af en toe een woord niet. Maar de context hielp. Dat voelde goed. Mijn Nederlands wordt beter. Langzaam maar zeker. Om 5:00 heb ik gebeld met mijn moeder in Marokko. Ze klonk blij. Ik heb haar verteld over de kermis, de achtbaan en de suikerspin. Ze lachte. Ze zei dat ik altijd van avontuur heb gehouden. Ook als kind al. Na het telefoontje heb ik wat opgeruimd. Niet veel, alleen de vaat gedaan en de tafel afgeveegd. Genoeg voor vandaag. 'S Avonds heb ik soep gegeten. De rest van de erwtensoep van vrijdag. Nog steeds lekker. Misschien zelfs beter dan de eerste keer. Na het eten heb ik nog even op de bank gezeten. Ik heb muziek opgezet. Zacht, op de achtergrond. Buiten was het donker geworden. De straat was stil. Morgen is het maandag. Ik hoef niet naar mijn werk. Ik heb vakantie. De hele week is vrij. Geen wekker, geen formulieren, geen e-mails. Alleen tijd voor mezelf. Nog geen grote plannen. Misschien gewoon kijken wat er komt. Soms is dat het fijnste. Ik heb het licht uitgedaan om 10:00.